Goedemiddag allemaal. Buon tardi, Aurnuma, nós também começar nosso culturele show, Mijn naam is Fanny Hoy. fashion show. Dus awe nos MC, Tafani Hoy, alto Lomiwa Chance para nos entrevistar. Isabella Gravanos, muta é organizadora de evenemento aqui. Dus Laganos, Pira, Pawak, Fanny Hoy, la commissa, Kaba, Usu, presentatie. En het zelfvertrouwen van kinderen tot later. Met de dom van Droom laten stralen. Dit jaar, dames en heren, is er gekozen voor het thema cultuur. En u denkt van, hoe komen ze erbij? Nou, vorig jaar zagen de organisaties kinderen van diverse afkomst. Kinderen van diverse nationaliteit. En hoe mooi is het dat elke kind vol trots vandaag kan laten zien waar ze vandaan komen. Mode is een manier om jezelf te uiten. En vandaag bieden we dat iedereen zich op zijn of haar eigen manier perfect mag voelen. En dat gaat u vandaag meemaken. We hebben maar liefst 21 modellen die al weken hard hebben gewerkt voor deze dag. Samen met hun ouders, samen met hun dierbaren, want het is spannend. En hoe het vandaag gaat, het gaat hoe het gaat. Niks gaat haastig, we gaan gewoon doen, we accepteren deze dag hoe het gaat. Dus gaat het traag, gaat het snel, gaat het langzaam, duurt het te lang? We gaan hoe het gaat. En zo accepteren we ook de kinderen met een Down-syndroom. Dit evenement is georganiseerd door Isabella Gravenhorst en India Schoen. Die ga ik vanmiddag nog even bijpraten. En geef een applaus. Isabella Gravenhorst en India Schoen, die zijn de motor achter die evenement. En toen ze mij vroegen van, joh Fanny, wil je MC staan? Die zegt, ja leuk. Ik ben zelf ook moeder van een kind met beperking. Mijn zoon is 23 jaar. Die is te vroeg geboren, meervoudig gehandicapt. Ik zeg, ik ga geen nee zeggen. Voor mij is mooi deze bijdrage om te laten zien dat ik eigenlijk ook hierin participeer. Wat is jullie doel? Waarom doen jullie dit? Wat is de reden dat jullie zoveel energie vrijwillig insteken? Want dames en heren, dit is een vrijwillige bijeenkomst. Dit is een evenement zonder geen enige subsidie en donaties. En die draait op basis van sponsors. Hun doel is kinderen met een Down in het zonnetje zetten. En laten zien dat iedereen zichzelf mag zijn. Vol zelfvertrouwen en trots. Een applaus voor Isabella Gravenhorst in de industrie. Studenten die eigenlijk vorig jaar in verband met hun studieopdracht eigenlijk hiermee zijn begonnen. Maar dames en heren, het lukt hen niet alleen om dit te doen. Gelukkig konden ze rekenen op hulp van familie, vrienden en organisaties. Zonder hun hulp was het onmogelijk om vanmiddag dit evenement te organiseren. En deze organisaties, familie en vrienden krijgen van mij alvast een voorschot van bedankt. We danken de Nieuwe Luxor Theater. We danken Pixels Fotoboot. Een dank gaat naar Alsmeers Bloemenhuis in Rotterdam. Alle vrienden en familie. Touchet Fotografie. Visual Virtuosity Videograaf. DJ, mensen die hier achter mij staat. En ook alle vrijwilligers, alle begeleiders. Plus en min Roxanne Llewellyn voor het hoofddoek. Waar jullie die vandaag zien, die heeft de hoofddoek gebonden. Bloemshop Maya, Café Docs, Wapi.com, Rita van Rita Show. En iedereen die hier aan mee heeft geholpen. Een harde applaus. Dank jullie wel, dank jullie wel. Nou, wat ik net zei, vorig jaar was het evenement een groot succes. En daarom willen we het dit jaar nog groter en nog spectaculairder maken. Maar dames en heren, dat is nog maar het begin. Van een prachtige traditie waar we met elkaar blijven groeien. Met meer deelnemers, meer cultuur en vooral nog meer stralende gezichten op de catwalk. Nou, volgens mij heb ik genoeg gesproken zo, hè? Zijn jullie er klaar voor? Yeah. Ga lekker rechtop zitten of lekker leunend. Telefoon op stil alstublieft. Het is straks concentratie hier op het podium.
Als iemand naar het toilet wil, nou, dat is rechts van u in de zaal. Let the modeshow begin. DJ. Onze eerste model voor vanavond. Mia Amalia, met thema Curaçao. En Mia wordt vergezeld door St. Michael Delanoy, acteur, comic, model, social media en influencer. Mia Amalia. Mia Amalia met de begeleider St. Michael Delanoy. Ja hoor, ze mogen nog een rondje. Jazeker. Zo gaat Mia Amalia en St. Michael. Even van de grote op. En straks komen ze nog een keer terug hoor. Even hard applaus! Yeah! Onze volgende model voor vanmiddag uit Dominicaanse Republiek, Alice. Zij wordt vergezeld met Marcozani Willems, journalist en presentator voor Extra Curaçao. Alice en Marcozani Willems. Geef een applaus. Alice en Marcozani Willems. Alice met de mooie jurk van Dominicaanse Republiek. Dank jullie wel. En onze derde model voor vanavond. Dames en heren, hartelijk applaus voor Sadina uit Curaçao. Die wordt begeleid door Jeremy Garcia, zanger en meegenaar en voortgebonden. Sadina en Jeremy Garcia. Ja hoor, Sabina en Jeremy Garcia, geef een nog applaus. En we zien het straks nog kennen terug. Ja, nou we hebben al 3 gehad, we gaan verder. We gaan verder met nummer 4. Is u er klaar voor? Ja. Daar komt Noah uit Peru en Nigeria. Die wordt begeleid met Joshua, zijn broer en met Michaela Tom. Miss Curaçao Holland, first runner-up.
Ja, zijn jullie klaar voor, dames en heren? Hartstikke leuk. Noah samen met zijn broer Joshua en die hele kop. Deze wat misschien halen. 2025. En ze is er klaar voor. Jazeker. Ik ga ze naar voren roepen. Onze vijfde model voor vanavond. En ik hoop dat ik haar naam goed uitspreek. Soer Jamelies uit Kinderstad. Die komt samen is Kinderstad College. Daar is Alice met. Applaus. Geef applaus. Soer Jamelies uit Kinderstad. Nou, geven we nog een applaus. De vijfde model van vanmiddag. En we gaan verder. We gaan verder met model nummer 6. Zijn jullie er klaar voor? Ik ga hem naar voren roepen hoor. Daar komt Lex uit Aruba. Lex uit Aruba samen met de zussen van Lex, Lia en Eva van de Linde. Lex uit Aruba. Ja, en Lex gaat ook nog even lopen naar voren. Kan iedereen jou zien? Hoi, zo, Lex, bro. Aanmoedigen, jongens. En even de Arubaanse vlog. Lex wordt gezegd door zijn zussen, Lia en Eda van de Linde. Prachtige voce. Prachtig. Zo nam je de speren van de zaten disfrutando muscos y toda Ja, daar komt er ook bij hoor. Ja, Lex. Ja, hoor. Ja, en dat komt je naar malen. Altijd goed. Ja, Lex, je mag zo straks nog een keer hoor. Je mag straks nog een keer. Wauw, prachtig. Het is toch mooi dat je moeder je van het pootje begonnen ophalen. Geweldig, dankjewel Lex. Je komt zo nog eens keer terug hoor. We gaan verder. Zo goed. Daar komt model nummer 7. Caitlin uit Nederland. Yeah! En die wordt gezegd door Letitia Romano. Second runner-up, de Six Holland, 2025. Caitlin uit Nederland. Dat is Caitlin met de mooie oranje Nederlandse kleur. En kijk eens wat klompjes hebben, zijn klompen hoor. Zijn die mooi? Kijk die mooie klompen. Dankjewel Caitlin. Caitlin uit Nederland.
Samen met Letitia Romano, second runner-up, Miss Curaçao Holland 2025. Nou, dat gaat toch lekker zo? Hebben jullie er zin in nog? Ja toch? Zo gezellig? Ja, we gaan verder. Hotel nummer 8. Is je er klaar voor? Dus timer uit Nederland. En die komt samen met Letitia Schrijf. Miss Universe 2025. Miss Grand Internationaal 2025. Dankjewel, Tijmen. Iemand zal nog een keertje hoor. Dankjewel. Dankjewel. Muchananda, enjoy! Dat was even gezellig. Heerlijk. Wat een gezellige sfeer zo, hè? De kinderen hebben er echt zin in. Nou, we zijn er klaar voor model nummer 9. Model nummer 9. Die komt uit Marokko. Geef een applaus, Manar. Er zijn er 2. Ze worden van dezelfde Lorraine Bonifacia. Is weer prijs voor 2024 25. Zijn applaus uit Marokko gedaan. Helemaal uit Marokko met een hele mooie kleding. We gaan verder, dames en heren. Model nummer 10. Is het er klaar voor? Model nummer 10. DJ. Daar komt ze hoor. Model nummer 10. Sade uit Curaçao. Samen met Michael Delanoy. Acteur, komiek, model, social media en influencer. Sade.
Geef maar los een applaus aan Dave en Kirsten. Samen met die Michael, die heb ik begeleid. Dankjewel Jardé, prachtig. Met de mooie kleuren van de vlag van Curaçao. Nou, zo zijn we nog bijna in het einde gekomen van de eerste ronde. Geef maar applaus, Isa uit Nederland. Isa komt met Lisbeth. En natuurlijk, Michaela Kop. Isa uit Nederland. Even een applaus. Die terug gaan door Isa, want die mogen alle andere modellen op het podium komen. We gaan nog een leuke rondje doen met z'n allen. DJ. Ja, zijn jullie klaar voor? Kom maar. Zo zijn we eindelijk gekomen voor de eerste ronde van vanmiddag. Zo hebben we Mia, Amalia, we hebben Sade, we hebben Manar, Sadina, Noah, Marjane Noah, we hebben Lex, we hebben Caitlin, David uit Nederland, we hebben ook Alice. Ja, jullie mogen nog een rondje komen. Jullie mogen nog een rondje lopen hoor. Ja hoor. En zo draaien we nog een beetje doen. Geef me een applaus, dames en heren. We zien er nog prachtig uit. Ze hebben hier echt een uitsteken. Kunnen jullie nog een keer naar onze modellen kijken? Zullen we nog een keer een handapplaus geven?
Ja, een beetje dicht met elkaar voor de groepsfoto. Ja. Oké. Zo zijn we aan het einde gekomen van de eerste ronde. Even kloppen, Nou, dan gaan we eventjes even wat bijkomen met z'n allen. Met ons klaarmaken voor de tweede ronde. Nogmaals, ontzettend bedankt ook aan de begeleiders om de modellen hier op het podium te begeleiden. Natuurlijk wil ik nog een dank doen aan Nieuwe Luxor Theater, Café Docs, Pixel Fotoboot, Alsmeers Bloemhuis in Rotterdam, alle vrienden en familie, Touché Fotografie, Visual Vitosity, videograaf, DJ Quincy, ook alle vrijwilligers, begeleiders, Plussemin, Roxanne Llewellyn, Bloemshop Maya, Itoko en iedereen die aan heeft geholpen. Een applaus voor alle partners. Rita Marine Show, Rocky Adonis, allemaal handapplaus. We gaan even 30 minuten pauze, even toilet, even een drankje doen en we komen zo weer terug voor ronde nummer 2. Zie ik jullie zo. Si Shonan. Esaki. No, programa não acaba. Ele não acaba. Dus nós está seguindo um beijo aqui com mais de nós muito especial. A sombra, segundo compreender, danta 20 candidata, dus essa que estava na prometiesna, então um beijo aqui nós está seguindo o próximo diesna. Como é nos muito a mim enjoy imensamente. Mira com espontâneo, emocionante que dá. Não tenho nada, não na mês. Esse é vida justa. Esse é uma coisa, gol. Dus, Shonan, agora que também tem pausa. Me está buscando organizadora de tremendo evento aqui, de cultural fashion show de nós Muchaná. Me espero que possam também disfrutando de nós Muchaná. Vamos mirar em todo o país. Vamos mirar toda a nação. Nós também nesse porto figurável, nós temos cozinha, forte nós muito especial. Mira na espontaneidade, com nada coisa, com nada desfrutar. Legami, Wakunda, Isabela grava nós, tá? Então, para mim, tem que outro entrevista com ele para perguntar. Me quero assim, riba e evenemento aqui. Dus, enjoy toeristing, met de bewa, onde shoida. You're smiling inside my body. It's always fun. Got it. No, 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 baby, here's what it's all for you. We get it, you show you now. Give them a place to do something. Tell me what counts. Everything I got it. Something's falling. I just see what you style. Love to just let the air of us shake it up. You don't think we can shoot. It gonna be something.
Y que te quede pegada con piel, presionada me llevaría a ver. Shonan, ¿se reconocí Virgo Tiki? ¿Verdad? Sí. Você quer número aqui? Não Não live, não live. Sim, não Ah, live. eu vou pegar no WhatsApp. Não, vou tacar mais o Evi agora. Não tem nem? Sim. Ah, ok. Está muito bom, ah. Saludo para o irmão, vou convidar para o curso. Tenta mamar com o data. Ah, vai que tá. Ai, ai, ai. Papa Chloe, Mom Chloe, Louis en Lucio en Bettina en natuurlijk met je kijken. Die alle mensen op dat lopen. Ja. Ik wil ook overlagen. 2 minuten gaan we nu aan de tweede ronde. Amari, van de zien. Shona, moçança, que galinha bonita que dá. Está aqui, a galinha e o moé de nós Nigiroia, nós terapeuta de pica-pica. Que vem da Amari. Amari, conta vai. Bom. Você claro para a apresentação? Yes. Que você vai apresentar? Estou surpresa para tu render? Sim? Me também rabo da enjoy enormemente. Enjoy it. Enjoy. Você quer avisar nossos televidentes na algo? Yes. Que você quer avisar na? Ook waarom je echt zegt, je bent heel leuk. Opa is heel oud, opa was ziek geweest. En oma is ook ziek geweest, want oma een paar keer 6 keer gevallen. En zie je aan de achtergrond, daar zit Via. Daar via mijn tweede moeder. Amari via De tweede moeder van Via. En ik ga Via goed uitleggen, een beetje naar haar aankomen. En oma is bij Doetie en oma doet alles voor mij. Ik heb oma de koude aan het kleden. Ik heb me aangekleed, ik heb me douchen. Ik heb alles op de dag. Gracias, bonjour. Doei, tot straks. Sim, Shona, essa aqui da Amari, Yudi, Nigiroia, conversa aqui, depois de pausa aqui, a Bihasi, sua apresentação.
Okay. Gaan naar die terug, dan gaan we dan wat people wat again? Ahora aquí, pero ahora con the life, ¿no? Con the life, nada de mirarme ahora. Tremendo. Damas y caballeros, Ana Cas, feliz noche. Amiga de inglês. Feliz tarde. Feliz tarde. Ako din dia sa noche. Ei, Aqui por agua tem noche será. pues hasta hoy me tocó su caridad. Sí, gorno, anoche sí, ya domingo. Tremendo. Digo será weekend. No, estoy con el weekend, bom. Go happy ending. No se pensé. No, huevo. Nós estamos mirando nossa hora aqui. Nós estamos aqui na Down Right, Down Perfect. Para um evento especial, muito não Down Syndrome. Para modelar um traje de cultura áurea. Pero outra semana, já domingo, nós seguimos em cultura áurea na Eindhoven. Também nós temos aftrap de marcha de cosecha na Eindhoven para o mediano. Aí na me deu uma lezing, Roxanne Lowiana Lotei, we doen een hoofddoek-workshop. Nós também tem GBL e gospel chorus de Mundaira. Nós estamos boos aí na Eindhoven, lagen nos pipa, nos cultura, e gloria nos herencia. Então, junto nos por, para nos quedar steun outro, para nos não duvidar. Nós não mais iluminar. Nós não mais duvidar. Porque nós temos que ter corda nosso origen. Para nos sim, nos unam, para na unam também sabe que não Okay. Toch? Então, me best por me best, a pica-pica, talk show também tem. Por isso, pica-pica talk show, tem tudo seguidor, não como não está presente, ou aquele evento live. Toch? Goza de nossa cultura. Rita, danke pela presença. Nós apreciamos. De coração. Eu quero que aue muito na minha. Ja, Bom? ok. Ventilator. Sim. Hallo allemaal. Que Goedemiddag. tipo de experiência agora que eu tenho é muito especial. Maar een hoop great passeer, maar sinds ik me echt vereerd, vooral in Chile dat ook toen ik kwam hier, me trouxe dat in Chile dat is até princesa, me queria trazer portretos comigo, muito o que eu amo para minha filha nascer no outro show in Chile. Ja. A espontaneidade. Hoop great, nou hoop spontaan, hoop lief. Antonanti hoop energia, klaar voor de assembly de show dus ja. Chonamos a Damira, e Damira ainda mais alto mesmo, que mesmo assim time, mané, acabou. No, enjoy, me dá muita coisa, sam, né? A para mim é um prazer. A como já com o que sabe, importa que ok, thank you. Shona, esa aqui tá onde tata tio te equivocar. Onde tata tio nang? Sim. Mi nome é Jeremy Garcia. Aham. Onde é artista na Aruba. Onde artista na Aruba. Onde é artista na? Tem vários artistas na Aruba. Então, você tem um para participar, não? No, awe minuto de you, awe na puntrami com, então uma vez sabe algo opi leuk para participar em GMT. Não, me tem. Então, que tipo de experiência tem com a hora aqui? A Maile super leuk, maar hij zei ze papi ku persoonlijk om in ding. Andora, para dizer o que é amor e é prazer. O tudo é nada para se quinar, então também é super great.
como tá aí muito tremendo, não? Hey, Kiko, um parinho de roupa e energia, não? Então, tanta que baila e gostando, me diz, uau, assim, energia é besteira, nada. Sim, zona panel. Sim, só na pneu. Agora você enjoy, né? Seguro, Vai ter seguro. um prazer. Vai ter Não, igualmente, Ok, thank you. sim. Yonko Pia ou Yonko Man? Yonko Man. Yonko Man, ok. Mas um feliz dia, não? Tchau, tchau. Assim, nesse ano, para mira quanto gente tem awe na pica-pica. Na minha wak me corranha Nikki Eva para me entrevistar para sua prata e tweede ronda a Mari Nikki Suyu também comer well vamos com a preparação a vai com a Mari Shona nossa live atau kinana mo besta mira Nikki Royer aqui aqui na awe Nikki a Mari também apresentar sua tweede ronda Sim. com que preparação é vai Nós não preparar. você não preparar Nós não preparar. Cultura é coisa que tinta passa su rondô de nós por aqui. Nós não preparar, mas a Mari sempre prepara. A Mari sempre está claro. A Mari está claro para ação por hora. E mendi nossa sorte chimis, vizinha a codrecha chimis pe coxa chimis pe anto mas se escolhe su cantica, nos escolhe su cantica de vez tu su cantica de cheguelegue. Anto que era de nossa performance. tinha cheguei tá de que tem papapuna da Mari Galvas Não. Hablar se mantém com Apple da cai boi de palha, da cai leu de palha, que mesmo. boi de palha Boi de palha. awe bande boi mesmo awe Sim, pero está contento passa su gosto, que mesmo está su gosto. Sim. awe Shonan tempo para semana passada para 2 semanas não o a Mari se suja 5 anos Sim, a Mari Shonan Bosnan a perde a Mari a enjoy a preparamos na mita po Santa Cabasio a vero ora a Mari subi e podium aí não tá stil de show que me posan me se tá preparar sim tá preparar Sim, está preparado. preparada Sim, nós vamos para preparar, pero a Mari sempre está ready. ready steady to go Sim. bom Bom, Nikki un día más thank you um prazer de ver você outra vez. eso tanto queda pendiente pues el 6 de abril es aquí de Pica Pica a Trovi un día más Não sei. bom. E depois. Sí, Shonan. Ay, yung maaresta un par de nos belleza nang. La ganos King. Danke, Maya, un cuatriao aquí. Shonan. ¿Cuánto nombre trove? Latisha. Ja. Di con botakete awi.
Wat zeg jij, Lorelei? Wat? Ik heb niet gelezen. Waarom ben je hier vandaag? Nou, amo também. Oh, Ja, mama Pondra. ja, ik dacht wij samen. Sim, pero amo. Ik vind dat iedereen vooral zichzelf moet zijn, voelen. En ik vind het een hele mooie voorstelling voor kinderen die Down-syndroom hebben. En toch een klein beetje een playful princess willen zijn vandaag. En vandaag is hun dag. En ik hoop dat ze ervan genieten. Oké, dankjewel. Alsjeblieft. Mamita. Abo. Hallo. Dank je, Jos. Nanti sa kinanta hopi halto for me. Quanto number? Lorelei Bonifacia. Ik ben hier voor de awareness. Zoals velen misschien niet weten, heb ik ook een zusje met Down syndroom. Dus ik vind het wel leuk om erbij te zijn voor de awareness en dat de wereld meer bewust raakt. Ja, zeker. Dankjewel, schat. Dat was het. Ja. Shonang, sin más ni menos, por fin, mi ahaña es fundadora e organizadora de bonita evento aqui. Isabela Ravano. Isabela, conta-nos um pouquinho, digo. Bom, ja, me llamo Isabella Ravano. Ik studeer International Events and Marketing. Ano passam si show aqui para minha estágio. Como que ja, met het dingen evenementenwereld, met het die organiseren show, en dan met het organiseren wat ze moeten doen. Como que mensen hier aan doen. En toen hebben we daar een groot succes. Die kon why not zien niet doen. Eso. Ahora, Kiko estava empurrando, a empezar a trazer essa aqui de lá. Kiko estava na bonita com show assim. Nou ja, como ja, aqui in caso 2 anos de beginning. Eigenlijk na Corso, estava um tabu, para botar um tabu, para botar yucutão, ou chicone. Dus aqui nossa kita é tabu, nossa curva que tem mais possível na Corso, pero como que nós não Corso mais, aqui nossa curva vai ser na Holanda, porque aqui na inclusiviteit e diversiteit ook mais grande que na Corso. Pero ja, van nós mesmo é leuk, é algo hobby leuk para funcionar, mas sim, é certo. Dat algo que não tinha aqui na toca. O Kiko está com bichão, que logra que evento. Ik heb het toerij, heb hier een más grande, en toen mijn collega de Rotterdam zo die gente dat Rotterdam de omgeving zo die moet je doen, daar rond Holanda, dus pas hier rond Holanda. Tour provincies, tour stad, tour camina, ik heb het als más grande posible. Ok, ahora, hay que saber cuánto mucha a tu mes. Aí passamos de muitas 4 muchas. Hay aquí Aí que você tem 21 mucha, que me la crece. ela cresce, então ainda tem mais para pedir. Eso, no, upgrade. Então, Kiko, vou amizades, vou comer na pesquisa de evento assim. Dan apoiar me 100%, dan está echt steun me echt 100%. Ok, great. Ik espero, amigos, que nos una buena sabiduría, a los seguros, para que nos especial aquí. A mí, prometí esta mirada, ay, no, yo conozco que garganta, pero tanto tiene mundo, tanto enjoy todo. Esse é lo que me logra que conseguir. Eu lá se é para nada outro que não te funcionar para não enjoy. Você não dia. Sí. Danke, me quiero aprovechar y llamar a la comunidad aquí. Shona, ves aquí, Aqui, quando que? Menos de 10 minutos. Menos de 10 minutos. A ver, wow. Enjoy. Thank you. Tu éxito. Thank you. Ok. Yuela mi tuchi. Conta. Sí, Shona, esa gente nada más y nada menos que Roxanne Yuela. Yes. Roxanne, como me digo aqui?
Minha invitação foi ano passado para me portar para ter presente para estar modelo não, nos modelo não. Então como já Maradona de lenço, dia Maradona de lenço na Holanda. Acompanha da net. Danke. Isso net que é acompanha. Sim, não sei se nos beijos, não sei se nos beijos. Sim, danke. Pero a Kiko, agora vou mira, mas vou mira. É para mim 10 minutos não apresentar na duna de na mesa. Sim, na uit na mesa. É muito na que gewoon assim na douche, não tá gewoon na mesa, não tem filter, não tá gewoon. What you see is what you get. Então esse não, então esse te consumir assim na great, não. Daí mais greatness. Sim. Seguro. Então vou comprar daqui outro chimang também, ok? Sim, outros chimang estão na Eindhoven também. Estão na Eindhoven outros chimang. Sim, outros chimang também tem apresentação na Eindhoven, tem mini workshop. Plus met de encargada também para mara elenco também o grupo de Eindhoven vai apresentar atrás outros chimang que para marcha de Eindhoven. Maramente penso que para não ele não só a frente maramente penso também para maramente outro posto de homem. Pomar outro posto de homem. Esse aí nunca nos dá falta. Sorry. Sim. Não, pero esse é o que eu passo outro semana. Então, a ver, nós estamos, um pouco divertidos, distraídos com o namorado. Enjoy. Sim. Enormemente. Sim, me também. Um prazer total. Danke, do Chico também. Cuida. Danke, sim. Eu não sei que você mira quanto de nós ainda não tem, então não tem bang fibra e tabu. Dus dat is hij pica besteed daar presente awe bij kibra. Het tabu aqui llamas. Nos pone sombra volume do perto. Está me interesse. Bambi porque está me agora de nós comunidade. Dus nos mira 10 ainda tem Jesus. Bambi. Mas queda pendiente. Nos quita. Shunang, laga não se reconheci com outro de pilana, puta para atrás da organização aqui. Continuamos, senhora. Tatiana de Souza, vida mama de Isabela, ela, então está organizando o evento. Aqui. Sim. Agora que nós pensamos que tinha que organizar algo assim aqui, que capaz de cabeça? Bom, a vida está sendo bem, então mas você eigenlijk abo takeover awo. Bota tá Sim, na corso me está sendo dia minha nanse eigenlijk. Então mas você não abo takeover aqui na Holanda. Na mita é hobby great, é hobby entusiasmo e está estudando international event and marketing, dus de points para seu estudo. Nice. Que melhor é a turma. Vou trabalhar Over, sim. Então como tá está fazendo? Está sendo hobby bom, hobby greatness. Tem entusiasmo, a trova me te pisa, tem me te pisa, assim, coisa de maneira de não mama, tá na minha maneira me te pisa, ok. Digo vai com tempo. Me deu mais tempo. Então, o único tema que você dorme tem muito de diferente parte do mundo, vai ser algo cultural, então você é tema da cultura Bonito aqui, como é que vira outro ano? Outro ano, algo grande. O ano mais grande? Sim, não, pero great
Street Cultuur in Nanda Contento Oké, dames en también. heren, we zijn weer zover. Dank De je. modellen van ronde nummer 2, die staan al klaar te trappelen Shona, om op het podium te komen. meneer wat het in de Fani Ik de wil iedereen Klaar. vriendelijk vragen om Fani de plaats Krita te de nemen in achtergrond de die gaan zaal, bakken. zodat we weer gaan Show genieten van goes de derde on. en de tweede ronde. En mira aqui, ó. Tem gajo da race peixe aqui. Mitei. Wak mitei. Riba pica so. Platform. É da WAC turcose. Turcose da WAC. Esse não é pini. Me muda show aqui. A perda. Vamos encontrar com os que você tem. Até o lugar vira mais grande que men. Sim. No tele de luna de março, da luna de Munchanan. Joyce. Syndroom. Duas dus moet je cita. No so Munchanan. Não perdi. Eso. No sé. No te vamos perder. We hebben een leuke dame hier aanwezig. Met een grote camera, met een grote lens. Laat zien. Nee, je camera. nog grotere. Oh. Kijk. Ze zeggen vrouwen houden van groot. Ja, Is het waar? Geen idee. Ja, het is je eerste keer vandaag? Of, nee, tweede keer. Tweede keer. Ja, vorig jaar was je aanwezig. Ja, en wat vond je ervan? Ja, super mooi. Prachtig, hè? Ja, heel mooi. Zeker de kindertjes. Ja, zeker. Dat, Nou, leuk om kennis te maken. Dankjewel. Oké, modellen van ronde nummer 2, zijn we er klaar voor? Shonang, Gaan we show een sabay aanmoedigen om op het podium te Sigi. komen zo? Let's go! Ik zie nog niet dat ze helemaal klaar staan. We wachten nog heel eventjes, dat hoort er ook allemaal bij. Het is allemaal heel spannend natuurlijk. Oké, volgens mij zijn ze zover. We wachten op een seintje van de stage en backstage manager. Oké.
Oké, dames en heren, we gaan weer starten met de tweede ronde. Daar komt ze. De eerste model van vanavond de tweede ronde. Amari uit Curaçao. Samen met Gino van Toestemming. Samen van Groep Toestemming. Geef een applaus. Amari uit Curaçao. Amari wordt vergezeld door Gino, die haar vlag vasthoudt. Dat is ook prachtig. We doen het samen. Ja, dat mag heel applaus voor de videocamera. Oké, maar nog een applaus hoor. Amari uit Curaçao, samen met Gimo van Toestemming. Dankjewel Amari, dat was een prachtig. Iemand slaat nog een keer hoor. Zo, model nummer 2 van de tweede ronde staat ook klaar. En ik ga hem naar voren roepen. Dan komt hij. De stoere Dayton uit Suriname en Indonesië. En zo wordt begeleid door India Schoen, organisator en student aan de International Events en Marketing. Dayton en India. Dayton vertegenwoordigt Suriname en Indonesië. En hij heeft ook de vlag van. En een mooie buis, zo prachtig. Nog een keer, Eden, kom op. Even een applaus voor Dayton, Suriname en Indonesië. Jij bedankt, Dayton, jij bedankt. En we gaan verder. We gaan verder met de volgende model. Yes. Edo uit Curaçao. Samen met Michelle Kok. First runner-up Miss Curaçao 2025. Geef een applaus. Edo uit Curaçao. Met een mooie binnenklap. Zoals we dat ook op Curaçao hebben. Geef me nog een applaus alsjeblieft. En het thema van vanavond is cultuur. Nou, dat hebben we wel hier vanavond mogen zien. Vervolgens, we gaan verder met model nummer 4 uit Suriname. Ellie en zijn broer Bles. Samen met onze
Curaçao 2025. Ellie uit Suriname met een mooie Surinaamse vlag. En zijn broer, die begeleidt hem op de bodemshow vanavond. Even een hartelijk applaus. Ellie uit Suriname en zijn zoon Lex. En de buikjes. Nou, dat was model nummer 4 en we gaan verder met model nummer 5. Maak jullie klaar voor Thomas uit Nederland! En Thomas komt samen met een broertje. Nee, hier is ook goed hoor. We kunnen nog meer mensen naar jou kijken. Nou, geef maar applaus. Thomas uit Nederland. Vandaag? Ja, vandaag niet. Ahí sinto palco, sombra e no que va. En onze volgende model van vanavond geven we een applaus. Nathan uit Curaçao. Samen met Rosanne Novellen. Artiest traditionele Curaçao hoofddoelontwikkelaar. Van de 150 jaar samenwerking heeft hij zijn prijs getrokken. Nathan samen met Rosanne Novellen. En geef hem een hard applaus hoor. Onze Nathan uit Curaçao. Samen met Rosanne Novellen.
prachtig. Ook mooi. En de kleuren van de vlag van Curaçao. We gaan volgens verder met het volgende model. Almina uit Turkije, samen met Jason Steva, muzikant, trompetist, docent, ondernemer Itoto en van de Curaçaose kerstman. Jason begeleidt Almina uit Turkije. We is toch mooi gezellig samen op de catwalk. Geef een applaus aan Almina uit Turkije. Mooi man. Geef een applaus. Geef nog een applaus. We hebben echt genoten van het kettle. En we gaan verder met de volgende model. Geef een applaus. Dino uit Curaçao. Samen met Jolanda Salas, danseres van Ace Dance Company, cabaretdanseres en ook promotor van de show in Aruba. Dino wordt begeleid door Jolanda Salas. Ja, moet ik hem aan, jongens? Ja, moet ik hem En Dino denkt van, jullie bekijken het maar. Ik ga het doen. Ja, dames en heren, dat komt er ook bij, hè? Geef een applaus voor Dino, die komt terug. Dino komt terug. Ja, dat komt hij weer, hoor. Dino uit Curaçao. Zo, de ene de andere kant op. Een applaus! Nou, dat was Dino, dames en heren. En we gaan naar de volgende model van vanavond. We roepen naar voren Lydia uit Nederland en Nigeria. En die komt samen met de organisatie van vanavond. Met Isabella Travelos en Ija. Lydia uit Nederland en Nigeria.
Een applaus voor Lydia uit Nederland en Nigeria. Nog een keer voor Lydia. Lydia vertegenwoordigt Nederland en Nigeria. Nou, dames en heren. Wij denken dat het allemaal heel snel is gegaan, maar we hebben echt een tempo van elke kind geleid. Helaas, de laatste model van vanavond. Geef een applaus uit Colombia, Mia Amalia. Samen met Isabella Gravenhorst. En ze heeft bloemen bij zich. Con amor. Zo, dames en heren. Zo zijn we eigenlijk tot het einde gekomen van 2 rondes van de modellen Down Perfect, Down Right, Down Right, Down Perfect. Voordat wij de alle kinderen en hun begeleiders naar voren roepen, wil ik 2 personen naar voren halen, degene die deze avond hebben georganiseerd. Ik wil naar voren roepen Isabella Gravenhorst en India Schoen. Geef een applaus. Deze 2 jonge dames hebben voor de tweede keer deze evenement georganiseerd. Een modeshow voor kinderen met een Down-syndroom. En hun doel was om hun te laten stralen. Laten voelen dat ze ook heel bijzonder zijn. Want dat zijn ze ook. Isabella en India. Isabella, wat een hele mooie avond. Wat ik zei, het was voor mij een eer om deze avond te presenteren. De tweede editie van Down Right, Down Perfect. Waarom heb je dit georganiseerd? Wat was jouw idee en jouw doel? Nou ja, ik heb een... Mag ik even stilte in de zaal alsjeblieft? Nou ja, ik heb zelf een zusje met Down, als jullie net konden zien. Van waar ik kom in Curaçao is dit echt een taboe. Dus ja, het was nooit iets groots dat je Down-syndroom of zo viert. Dus dat was eigenlijk mijn main goal om dat hier te blijven doen.
ja, omdat ik niet meer woon in Curaçao, dus ja, nu moet ik het hier doen. Dus ja, het is eigenlijk gewoon om diversiteit, inclusiviteit en al die dingen te creëren en te vieren. Wat een mooie doel. Een hard applaus alsjeblieft. Hard applaus, je moet weten. Isabella, die deed het samen op Curaçao met haar moeder. Haar moeder die was natuurlijk, die deed dat ook samen op Curaçao. Dus dat hebben ze dus hier naar Nederland gebracht. Isabella, wat een hele mooie avond. Wat kunnen we volgende jaar verwachten? Mama. Jullie kunnen het groter verwachten en nog in meer steden. En niet alleen in Rotterdam. Niet alleen in Rotterdam, dus we gaan nog meer steden. Natuurlijk met de hulp van iedereen, samen met sponsors, organisatoren, moet het wel gaan lukken. Toch Isabella? Ja. Wat vond je van de hele avond? Dat dus. Ja, de avond is leuk. Het was leuk. Het is nog steeds leuk. Ja. En we gaan er zo meteen mooi afsluiten. Leuker Afsluiten, precies. Nou, naast bij ons hebben we ook de tweede organisator, hebben we India Schoen. India, wat een mooie dag. Oh. India, wat Isabella net zei, ik weet wat jullie doel is voor deze avond. Waarom jullie zeg maar dit hebben georganiseerd. Het was een hele fijne avond. Maar wat doet dit met jou? Hoe voel jij vandaag? Ik voel me heel goed erbij, want sowieso het is een goed doel. Het is een goed doel, dus het laat me sowieso goed voelen. En om de kinderen in de zonnetjes te zetten is ook amazing. En ja, dus we willen het ook elk jaar proberen groter te maken en vaker in het jaar ook. En ja. Ja, nou geweldig toch. Applaus voor India Schoen. Ook een van de mede-organisatoren. Ik wil sowieso ook Isabella bedanken, hartelijk bedanken, dat ze me de kans heeft gegeven om dit ook met haar te willen doen. Nou, dat vind ik super nice. Ja toch, jullie hebben het ook geweldig gedaan. Nou, deze twee dames zijn niet van de speech. En ze heeft gelijk de microfoon al opgeborgen. Ik wou haar nog wat vragen, maar ze zijn niet van de speech hoor. India, ik weet dat je dit niet leuk vindt. Nog één vraag. Hoe gaat het volgend jaar zien volgens jou? Sowieso verschillende kinderen, meer kinderen, groter. Misschien, ja, ik hoop in de locatie zelf, want we hebben een goede band met nieuwe Luxor Café Docs. Maar ja, hopelijk is het te groot om hierin te hebben. Nou, daar gaan we voor. Yes. Geef een hard applaus. We hebben het doel voor ogen, we hebben de visie. Ja, ze gaan gelijk de microfoon opwerken, want het is klaar. Geef een hard applaus, Isabella Gravenhorst en India Schoen. En we gaan natuurlijk een mega party maken nu, want straks komen alle begeleiders en alle kinderen weer hier op het podium. Maar voordat ze gaan doen, wil ik nog een keer gebruik maken om te bedanken. De mensen die we moeten bedanken is het nieuwe Luxor Theater, Café Docs, Pixels Fotoboot, Alsmeers Bloemhuis in Rotterdam. Alle vrienden en familie die vanochtend vroeg ook hebben geholpen. Touchet, fotografie. Ik heb beloofd om het goed uit te spreken. Fijn dat u er ook bent. Bedankt voor uw tijd. We willen ook denken, Visual Vitosity, de videograaf. Die loopt ook hier erg rond. En onze DJ Quincy die de hele avond super zijn best heeft gedaan. Graag een applaus inderdaad. Alle vrijwilligers, begeleiders, plus en min. Roxanne de Bellen die deze hoofddoeken vandaag heeft gemaakt. Roxanne de Bellen is professional hoofddoekminster. Bloemenshop Maya, Etoko, Rita. Met live vanuit Rita Pika Pika Show. Adonis van Waki.com. Dank jullie wel. Dank jullie wel voor jullie steun. Bedankt voor jullie donaties. We stellen zeer op prijs. En nu gaan we het lekker feestelijk afronden. Zijn jullie er klaar voor? Zijn jullie er klaar voor? Kom erop!
morgen nieuwe dag, hallo wens. Waarin ik met me lekker lang hallo. Met je verhalen zo mooi, vertellen aan de nieuwe mensen komen wonen in mijn hoofd. Als je leeft, snap je de mensen nog niet. Als je leeft, dan weet je, ik ben niet alleen. Want toen doe ik meteen al bij de eerste zin dat op een alle mensen en we zouden de wereld is van mij. Kennis uit de stad is cool en ik ben de wereld is van jou. Er zijn wel duizend uren van meer dan wat ik hou en wat ik doe. Ik sta dan met jou en waar ik ga. Ik sta dan met jou naar de wereld. Ja, je bent van ons allemaal. Je huis staat en alle pijn, alles zo mooi. Die alle mensen zijn daar niet meer nog op. Vertel me je verhaal, je komt ver, nu ben je hier, zijn allemaal. De wereld is van mij. Er is het dus hard, is goed, maar lekker bij de wereld is van jou. Er zijn wel duizend uren van meer dan wat ik schrijf, wat ik doe. Ik samen met jou en waar ik ga. Ik samen met jou naar de wereld. Je bent van ons allemaal. Samen met jou en waar ik ga. Ik samen met jou naar de wereld. Nou gaan we verder dansen, maar dan mogen alle andere kinderen ook meedoen. Kinderen uit het publiek die mogen ook aansluiten. En dan gaan we nog verder dansen. Ja, weten wie wat zegt helemaal. Gezellig? Het ziet er prachtig uit. Echt waar. Wil je ook iets zeggen? De kinderen uit de zaal mogen ook aansluiten. Kom maar gezellig mee. Aisha. Gaan we ook dansen? Aisha. Eso! Jullie mogen ook voor de dans maken natuurlijk. Ga je dansen? Jullie dat zo! Hey, Aisha!
También de nada. Oké, het is een gezellige feestje. Wij willen ook alle begeleiders even naar voren roepen. Maar natuurlijk heeft de organisatie ook een bedankje voor de begeleiders. Dus ik wil jullie even een stapje naar voren zetten. Isabella en India zijn er klaar voor de cadeautjes aan de begeleiders. En de kinderen krijgen straks in de kleedkamer. Namens de organisaties, dank u wel allemaal voor jullie steun, voor jullie aanwezigheid om hier te zijn, om al deze mooie kinderen vandaag te begeleiden. Jullie krijgen van de organisatie allemaal een mooie bloem. In ieder geval als dank voor jullie aandeel in deze. Zonder jullie hadden de kinderen ook in begeleiding. Super, super, super bedankt allemaal die hier zijn gekomen. Een applaus voor de begeleiders. Want zonder hun steun mogen we natuurlijk geen begeleiders. Dus daar zijn we ook super dankbaar voor. Of niet, Thomas? Ja, toch? Oh, je bent Tijmen. Sorry. Was verkeerd. Excuus. Of niet Tijmen? We zijn toch dankbaar dat deze er zijn. De begeleiders. Of alle kinderen begeleiders. Geef nog een hard applaus. De begeleiders van vanavond. De willen? Ja, dank jullie wel. We gaan hier nog verder feesten. Jullie kunnen 100%. Maar morgen moet je naar school. Aha. Ja, ga niet te laat slapen. Ja. Nou, dames en heren, het publiek ook ontzettend bedankt voor jullie aanwezigheid. Fijn dat jullie er zijn. En laten we zeggen, misschien tot volgend jaar.
had nog iets te zeggen. Ja, graag. Wat wil je zeggen? Ja, en dat de plasmelina, die met dat van jou! Nou, dames en heren, het is superleuk, toch? Nu nog allemaal! Ik wil heel graag een shout-out doen voor mijn moeder. Omdat ik en mijn moeder hebben samen getraind voor Papa die Kera. Dank jullie. Oma's in het rode, oma echt een rode, met plezier. We zijn naar Noorwegen en oma was ziek geweest. En oma heeft gebroken. Applaus voor mijn echte rode, van de net rode en niet de echt rode! Dank u wel. Hey, dank je. Wauw. Dank u wel. Ja, ik wou gewoon Maggie bedankt voor alles. Het was echt super, super, super leuk. En we hebben iets met een fanfare. Jolanda. Oké, dames en heren, vergeet de fotoboot niet. Die staat naast de bar. Maak de foto's aandenken. Dat zullen we steeds op prijs stellen. Sí, Shonan. Así que no se llegan al final de los programas Yahweh. Nos escuchan Sidro. Mira con Enjoy. Mira con nos também de Shonan. Nos escuchan especial. Y quiero pedir diferencia. Open energia e sabedoria. Tu mama na artigo especial. Seguiria na e sabedoria e energia. Para você lutar dia nosso muito especial. E quero chamar você a todos, mas daqui, você na mama a desfrutar de tremendo show. Faz show único de los escuchantes. Quero chamar Isabela Ramos, ela é bonita. Nos acompanha. Daqui, Isabela, tu me queres chamar gostar também daqui. E eu vou agora amanhã à noite, nós também sim. Então, mattina, ficar muito desde amanhã, Deus quer.
Street I come from the fire. You are the guy.